Hier zie je een cellenbereik waar ik met invoegen tabel een Excel-tabel van heb gemaakt. De naam van de tabel is TB Regio Verkopen. Nu wil ik uit deze tabel de gegevens filteren van de regio die ik hier kies. Steeds als ik een andere regio kies, moet het worden aangepast. Ik kies de functie filter. Is filter, haakje openen. Hij wil weten waar moet het uit gehaald worden. Nou, het moet gehaald worden uit deze tabel, de tabel regio verkopen. Wat wil ik opnemen in mijn filter? De kolom regio moet gelijk zijn aan de inhoud van deze cel. Haakje sluiten en daar staat het. Kies ik een andere regio, dan zie je dat het zich aanpast. Het enige wat hij niet overneemt is de opmaak van de datum. Dus dat pas ik nog even toe. Geldt ook voor de getalnotatie van de verkoopwaarde. Wat gebeurt er als ik een regio kies die niet voorkomt? Zoals bijvoorbeeld West. Dan geeft hij een foutmelding. Maar door er nog een derde argument aan toe te voegen, punt, komma, niet gevonden, is dat ook opgelost. En omdat ik er een tabel van gemaakt heb, kan ik hier ook eenvoudig een rij aan toevoegen met die nieuwe regio. En dan komt het automatisch ook in mijn filter.